vond je het leuk? Ja. Het was echt super leuk om je te ontmoeten. Hallo iedereen en welkom op dit kanaal. Just Jade. Even in de auto de vlog starten, want ik ga een kijker bezoeken in het ziekenhuis. Die heeft net een operatie achter de rug, allee, toch wel een heftige operatie. En we gaan die dan bezoeken in het ziekenhuis van Gent. Er kwamen ook snoepjes bij. Normaal zijn ze dat neuzen haar favoriete snoepjes waren, maar ik vond die niet, dus ik heb gommetjes bij. Ik hoop dat dat ook goed is. Ze had al naar mij gestuurd toen ik nog 1000 subs had, dus ik kijk echt al super lang naar mijn kanaal. En toen vertelde ze mij van ja, ik ga een operatie ondergaan dan in juli. Ik denk dat het toen echt nog december was of zo dat ze stuurde. Maar het is echt al heel lang geleden, want ik had toen 2000 subscribers, dat weet ik nog. En ze stuurde mij toen over die operatie en ik dacht van ja, dan kom ik u wel bezoeken. En vandaag is dus de dag, dat is echt al bijna een jaar gepland. Ze verdient echt wel. Ik ben echt heel benieuwd om haar te ontmoeten. En ze heeft ook een fanaccount op Instagram. En ja, ik ben super blij. En Tim is er ook bij. Dan zie ik jullie als we er bijna zijn. Femke, ja zo heet de kijker, had dus gevraagd of dat Tim ook mee zou komen. Dus Tim is er ook bij. We zijn aangekomen bij Femke. Hallo. Ben je blij? Ja. Ik heb nog iets bij voor je. Maar, oei. Oh. Oh my god, dank je, is kei lief. Ik kan het nu al uitpakken? Doe maar. Ah ja, ik weet al wat dat is. Superleuk. Ja, ik heb het gezien. Ik had het al op mijn Instagram gezet. Oh, superleuk. Oh, dankjewel. Dat heb ik ook op mijn Instagram gezet. Oh, super lief. Dank je. Ja, ik heb maar iets heel klein bij zo. Ik heb gezegd dat jullie lievelingsnoepjes neuzen waren, maar ik vond dat niet. Dus ik heb gommetjes bij, is ook goed. Van die fruitgommel. Ja. Het zal daar misschien zijn. Ik ga bijna vertrekken. Vond je het leuk? Ja. Het was echt super leuk om je te ontmoeten. Veel beterschap. Dankjewel. Ik ga even je hondje nog laten zien. Kijk, leuk voor Inna. En kijk mensen. Femke heeft zo'n hondje. En dat lijkt echt precies dat de adem. Oeh. Kijk. Hier. Dag. Hier ben ik weer even voor de video deftig af te sluiten, want er was niet echt een deftig afsluitstukje gekomen. Alleen dat ik dacht zei tegen Femke. Voor diegenen die geïnteresseerd zijn waarom Femke geopereerd is, dat is haar ribben. Dus die ribben waren naar binnen gegroeid. Alleen ik denk dat ze daar zo mee geboren was. En je zag dat een beetje en ze had er ook wel last van. Dus daarom is ze daar aan geopereerd. Alles is nu goed met Femke en ze hebben daar zo een soort van bar tussen gestoken wat ik vernomen had. Het is nu al moeilijk uit te leggen, maar alles is normaal. Haar. We hebben nog steeds contact via chat en ik vond het echt super leuk om te doen. En ook om haar te leren kennen, want ze is echt al super lang fan, zoals ik in het begin van de video zei. Fan of kijker, ik weet niet hoe ik dat echt moet noemen, want dat is toch, ik weet niet. Maar ze had een beetje een moeilijke tijd achter de rug, want haar examens waren in de tijd dat ze ongeveer geopereerd moest worden. Dus dat was nogal moeilijk voor haar. Haar Instagram linkjes staan hier beneden. Show what love, laat wat hartjes achter op reacties of zo, ga haar volgen. Ik denk dat ze dat heel leuk zou vinden, zeker op haar fanaccount, want ze steekt daar toch veel moeite in. En ze heeft ook een blog, die link staat ook op die account van Instagram. Linkjes staan hier ook in de beschrijving. En dat zeg ik nu. Oh, mooi. Dat was een beetje te enthousiast.